De rust in de Zuidhaven is maar schijn. Hier wordt deze week flink gewerkt. De meerpalen worden vervangen. De palen die er stonden, die zijn in 1975 aangebracht. En die waren inmiddels van die kwaliteit dat ze vernieuwd moesten worden. 8 palen worden vernieuwd, daarna geverfd en er komt een plastic kap bovenop. Bij de ingang van de haven zijn gisteren 2 stalen palen de grond ingeslagen. Een kostbare klus waar flink voor is gespaard door een van de grootste watersportverenigingen van Dordrecht. Wij liggen hier met 74 bootjes. En de vereniging heeft totaal ongeveer een 320 leden. Er zijn ook wachtende. Plus hebben wij nog een tweede haven, dat is de Vleihaven. Dus en daar liggen ongeveer 110 schepen. Eind van de week kunnen de boten aanleggen aan de nieuwe palen die voorlopig weer een tijd meegaan. Nou, de vorige die hebben er dus vanaf 75, dus 40 jaar gestaan. En die waren al 40 jaar oud toen ze de grond in gingen. Dus ik maak het einde niet meer mee hier van deze palen.